Ja, dit is wel een van de mooiste reizen van mijn leven. Ik leer mijn kracht kennen, ik leer mijn emoties kennen en een hele mooie en open groep. Ja, waar ik me heel dankbaar voor voel. Wel de ruimte. Maar natuurlijk, het is hier veel groter en de fysieke ruimte om je heen is gewoon veel groter. Maar ik denk dat het ook heel bijzonder is hoeveel ruimte we elkaar hebben kunnen geven of zo. Ja, geborgenheid. En ook wel super bijzonder dat het voelt alsof ik iedereen nu al 100 jaar ken, zeg maar. Een beetje dat gevoel en dat je dat dus ook in een week voor elkaar hebt. En ja, heel zacht en vriendelijk voelt het, zeg maar. Het is een bepaalde gegronde manier van leven of zo. Meer in contact met de natuur. Ja, weet niet, iets oers. En dat vind ik wel interessant.
Er zit heel veel tijd in een dag en dat vergeet ik thuis nog wel eens. En hier ben ik erachter gekomen van, oh ja, ik mag prima een half uur gaan lezen en dat is voor mij een manier om gewoon met mezelf te zijn. En thuis doe ik dat te weinig. En nu heb ik daar iedere dag goed mee verbonden, zeg maar. Dus dat is wel iets wat ik meeneem. Ik vind het zo mooi hier en ja, ik denk als je echt open staat voor verbinding dat dit de mooiste plek is waar je naartoe zou kunnen.